Hoe verhindert dat nou daar? Nou, tot nu toe gaat het boven verwachting goed. Het weer zit niet zo mee, maar het aantal deelnemers is prima. Vanochtend zijn er 40 zwemmers het water ingegaan en vanmiddag verwachten er 94, bijna 100. We zijn heel tevreden met het aantal deelnemers. En we zagen eigenlijk net als vorig jaar dat met name de laatste 2 weken het echt binnenstroomde. En zeker de laatste dagen nog. Het goede doel is Beat Betten. Beat Betten, dat is een stichting wat geld inzamelt om zeg maar onderzoek te doen naar de ziekte, stofwisselingsziekte. Bij kinderen is het. Kinderen worden helaas niet oud en daar zijn eigenlijk helaas nog geen geneesmiddelen voor. Ja, er moet iets ontdekt worden waardoor deze stofwisselingsziekte dus onder controle wordt gekregen. Klopt. Ja, de levensverwachting is beperkt en het is wel een behoorlijke bandbreedte. Dus er zijn kinderen die overlijden bij 15 jaar. Sommigen bij 20, 25 en een uitzondering kan nog 30 worden of misschien zelfs iets ouder. Maar laat ik zeggen, de meeste patiëntjes sterven gewoon op veel te jonge leeftijd. En klopt, tot op heden is geen medicijn of een remmend iets. Dus bij ons ontstond de drang van, we moeten gewoon iets gaan doen. En ook met de stand van de wetenschap, genetica, dat gaat steeds verder, daar moet toch iets aan te doen zijn. En zo zijn we met de stichting Beat Betten aan de slag gegaan. Die bestond al, opgericht door een andere vader. En we hebben de krachten gebundeld en gezegd van, nou, we moeten iets doen en we kijken wel hoe ver we komen, maar niks doen is geen optie. Er is al in doeken zien, dat is volgens mij de nautische mijl, had ik het goed ha. En er zijn oranje patches en dergelijke. En ja, het is toch wel heel bijzonder om te zien. Je trok het water heen, het begint ook steeds wat meer terrein. Het is toch bijzonder dat de evenementen tijdens die admiraliteitsdagen gewoon teruggaan. Ik zwem je met mijn dochter en we hebben allebei kanker gehad. En dan hebben we allebei de oerwon. Dus dat is echt een beetje een overwinning op onze gezondheid, zeg maar. Ja, inderdaad. Dus je kent gewoon helemaal als een topprestatie. Ja, eigenlijk wel, ja. Ik hier onder mijl meedoen wel, maar mijn conditie is nog net zo dat ik daar meedoen kan. Maar dit koel is wel. Hoe lang is dat alleen dat je ook gezond verklaren bent? 3 weken in. Dus. En de 3 weken in en dat betekent dan dat je conditie weer helemaal opbouwen, maar? Dat ben ik wel heel opbouwen, ja. Maar daar ben ik er ook mee bezig. Met fietsen en hutteren en zwemmen. Ja. En badminton.